Ze is nog maar 9 jaar oud. Maar Doetie Haakma van Skiermoens Eeg docht wat bijzonders. Ze viert actie voor het goede doel. Kika. Want haar vrouwje neefke Bjorn, die had leukemie. In het begin speelde hij heel vaak en hij moet telkens naar het ziekenhuis. En hij is gewoon heel warrig telkens. Dus, en dat vind ik gewoon heel sneu. Ik wil gewoon graag dat alle bandjes gewoon kunnen weten wat ze hebben. En dat ze gewoon wat beter kunnen worden. En daarom docht ze van alles om geld in te zamelen. Ik verkoop je dingen op de open markt, scalpenkettingen. En een vrouw had voor mij al die scalpen maken. En die maak ik verkoopje op de open markt en ze kunnen gewoon geld doneren. Wat vies daarvan? Dat doet hij nou al je kettingjes maken en flessen inzamelt om voor die geld in te zamelen. Wat leuk. Ja, het zat al heel veel geld op hellen, hè? Ja. Heel mooi en heel stoer natuurlijk. En dan ben je een jongenier om dat uit te doen. Dat is heel stoer van haar. Toen zo'n 20 had ze als einddoel. Want zo lang door de behandeling van Bjorn Ek. En we zijn eigenlijk al aanbleven wat ze ophellen had. Ja, en om zo tot te gaan, dat is al helemaal mooi. Dat ze meer dingen ze kunnen doen bij het deelt. Haar doel weer om in 2 jaar tijd €400 bij je noord te krijgen. Alleen nog dat hier binnen een dag al ophellen. En wat vies ervan dat dat al je zo snel ging? Super cool, want ik wil gewoon dat hele volle bandjes gewoon weer beter kunnen worden. Het doel wie dus samen hellen. Maar is dat dan ook reden voor Doetie om nou al te stoppen met de actie? Nee, zeker niet. Ik wil nog meer geld ophellen. Dan kunnen we er nog meer bij en weer beter worden.